Hier sta ik bij Anton Toussaint van de Dahlia Vereniging. Jullie hebben vandaag een open dag, hè? Ja, dat klopt. We hebben hier open dag omdat gisteren een paar Dahlia's gedoopt zijn door de burgemeester. En omdat dus wij ook in de Nationale Zomerbloemententoonstelling in Naaldwijk weer verschrikkelijk hoog gescoord hebben. Ja. We gaan straks even kijken naar de Dahlia die de naam heeft gekregen van mevrouw Verven. Hoe lang bestaat deze vereniging nu? Deze vereniging die bestaat 34 jaar. Dit jaar, het is volgend jaar een jubileumjaar. Ja. Hoe lang zitten jullie al hier? We zitten hier dus voor het derde jaar. Ja. En hier is een beetje een verborgen plek tussen het metrostation, tussen de bocht van het metrostation en de vijf sluizenflats. Hè. Een beetje een goede open dag, al veel mensen gekomen? Ja, er zijn tientallen mensen zijn er al geweest. Ja. En het is nog steeds vol. Ja. Hoe is het ontstaan, de Dahlia Vereniging? Nou, de Dahlia Vereniging die is ontstaan nadat in 1974 met een nationale Dahlia tentoonstelling in Margriethal een Dahlia gedoopt is en die de naam kreeg van Schiedam. Het jaar erop is binnen de gelederen van de Koninklijke Maatschappij van Tuinbouw en Plantkunde, tegenwoordig beter bekend onder Groei en Bloei, heeft men dus een Dahlia Vereniging opgericht, de Dahlia Vereniging Schiedam, als afdeling van de KMTP. In 1986 hebben we ons losgemaakt van de KMTP en zijn we zelfstandig verder gegaan. Het is een leuke plek. Ik zie allemaal dahlia's staan. U hebben een stukje grond gekregen of gehuurd. Hoe zit dat? Nou, wij betalen tegenwoordig een behoorlijke pacht. Ja. In het verleden, toen we hier nog niet zaten, maar naast de oude katholieke begraafplaats in de Vlaardingendijk waar we toen zaten, hadden we dus drie keer zoveel grond en dat betaalden we geen cent. Ja. Nou, er staan natuurlijk ontzettend veel dahlia's, maar staan ze hier puur zomaar om te staan? Of worden ze verkocht? Of is er een kweek? Wat doet hij met al die dahlia's? Nou, zoals je in het persbericht hebt kunnen lezen, geven wij onder andere alle bejaarden en verzorgingstehuizen regelmatig een groot bloemstuk. Ja. Onze leden en donateurs die kunnen hier altijd een bosje bloemen komen halen. Straks na drie heeft men ook de gelegenheid om een bosje bloemen te kopen hier. Ja. En verder natuurlijk de tentoonstellingen. Ja. Voor de leken die dat niet weten, hè, dahlia's, komt dat uit zaad of uit bollen of knollen? Nou, wij werken met drie verschillende methodes. Wij werken met de knol. Eigenlijk is het geen knol, maar wortelstok. Maar voor het gemak, iedereen praat over dahlia-knollen, dan zal ik dat ook maar aan. We hebben hier dus drie bedden naast elkaar. Dit veld is allemaal knol en het eerste bed aan die kant is ook knol. Dan hebben we dus verder gaan we stekken trekken. Dus in het voorjaar worden dus, of in februari worden knollen opgelegd in de kas. En vervolgens komen daar de scheuten uit en die scheuten breken we af en worden in zand gezet. Dat worden de stekken, die bewortelen ze helemaal. En zodra ze goed wortels hebben, gaan ze na half mei gaan ze de grond in. En verder zijn we ook bezig met het winnen van zaad van de dahlia's. Dus laten de dahlia helemaal uitbloeien. Dus totdat hij dus een zaadbol gaat vormen. Hier zie je bijvoorbeeld iets op dat gebied. Dit is een bijna rijpe zaadbol. Hij is goed bevrucht, dat zie je zo al. Ja. En hier komen dus 100, 150 zaadjes komen eruit. Ja. Die worden volgend jaar gezaaid. En hier sta ik bij de voorzitter van Dahlia Vereniging Schiedam, Jo Blom. Zoveel kleuren zie, dan denk ik van, dat kweken jullie. Hè? En ik denk dan, als jullie tegen jezelf zeggen van, kom laten we eens een hele mooie donkerpaarse dahlia maken. Werkt dat zo? Kunnen jullie dat beïnvloeden? Nee, weinig. Tenminste, wij als amateur kunnen het heel weinig beïnvloeden. Wij zijn namelijk helemaal afhankelijk van wat de natuur ons brengt. Ja. Wij kunnen wel zorgen dat we een behoorlijk aantal goede, rijpe dahlia's kweken. Ja. Maar het is ook zaak met de insecten, ja, die dus eigenlijk de voortplanting zorgen van nieuwe soorten. Ja. Maar die kleuren dan? Die kleuren die komen dus uit van, omdat de bestuiving dus plaatsvindt via insecten. Die komen dus op al de bloemen met zowel rood, paars, geel en wit. Ja, nemen de stuifmeel mee. Die komen dus op die samengesteld bloemige, zoals de dahlia is. En op een gegeven moment dat bestoven wordt, dan is ook eigenlijk de kous af wat de bestuiving aangaat. Ja. En wat de kleur betreft neem ik aan? Nee, niet wat de kleur betreft, want die kunnen wij pas bepalen. Het jaar erop, als wij het zaad hebben gewonnen en deze dus uitzetten,
Dan kunnen we aan de hand dus van de kwekeling, dus de nieuwe cultivars, kunnen wij kijken of we een bepaalde bloem overhouden. En dan moeten we een keuze maken, even rood, geel of paars, wat eruit komt. Niet te bepalen door ons. Zijn het nou, is het zaad, knollen of bollen? Wat is de beginstatus? Nou, de beginstatus is zaad. Ja. Ja, en van daaruit komt dan de bloem waarvan je een keuze maakt of je die overhoudt, ja dan nee. Ja. Aan die bloem, uit de zaad en de plant, daar komt dus de knol uit. Ja, en de knol die verzamelen wij als wij het nodig vinden en het belangrijk vinden om die te behouden. Nu heeft u een bepaalde dahlia de naam van de burgemeester gegeven. De W.M. Verver Aartsen dahlia. Maar ja, die heeft natuurlijk toch al bestaan, neem ik aan. Nou, het leuke is dat deze dahlia is in 205 uit zaad gewonnen. 206 voor het eerst opgeplant, waarbij het dus een voor ons acceptabele bloem uitkwam. Ja. Trouwens, 4 soorten kwamen er toen uit. In 2007 hebben we hem dus vermeerderd. Dus is hij ook weer uitgegroeid. Hij bleef goed. In 2008 hebben we hem als zaailing ingezonden bij de Nationale Kampioenschappen van de Nederlandse Dahlia Vereniging. Ja. Waar hij binnen de 10 beste zaailingen van dat jaar kwam. Met 9 punten. Ja. En dit jaar is hij in Naaldwijk bekroond met 9,6 punten. Okay. Maar ik wou even weten. Ja, u zegt dat de dahlia is al 200 jaar oud. Dus oorspronkelijk... Heeft deze dahlia al een naam dus? Nou, deze dahlia die is door ons uit zaad gewonnen, had dus geen naam. Okay. Wij hebben hem dan dus, omdat hij in 2007 voor het eerst geteeld is, hebben wij hem dus de naam DVS, dus Dahlia Vereniging Schiedam, ja. 2007-1 genoemd. Ja. En onder die naam is die onder andere ook in Naaldwijk neergezet. Ja. Er zijn hele grote bijen. Kunt u dat beïnvloeden? Nee, je hebt soorten die een dahlia die kan dus een diameter hebben van pakweg een 5 centimeter, zoals dus de topmix. Ja. Dat is echt een lage dahlia. Tot en met een gigant zoals hier, die dus tot 34, 35 centimeter kunnen worden. Nou, hebben dan dus de omega, dat is een van de bekende gigantensoorten. En zoals u aan een meetlatje ziet, is die dus ruim 20 centimeter, 21 centimeter diameter. En dit is een kleintje. In Naaldwijk staat dezezelfde dahlia met diameters van ongeveer 24, 25 centimeter. En die hebben dus een vrij redelijke score gehad. Ze hadden 8,9 punten in Naaldwijk. Wat is eigenlijk de grootste dahlia? Misschien niet van uw vereniging, maar van een andere vereniging in het land. Wat is de grootste gemeten dahlia die hier in Nederland staat? De grootste gemeten dahlia's, dat was een dahlia van bijna 40 centimeter. Dat was een donkerrode oegoe. Ja. Die bijna nergens meer te vinden is. Want een dahlia kan ook uitsterven. Ja. Dus net zoals dat diersoort uitsterven, kan ook een bepaalde cultivar of helemaal teruglopen dus naar zijn oorsprong of ja, gewoon verdwijnen. Ja. Nou doet hij natuurlijk met de vereniging ook wedstrijden. Hè? Neemt hij dan een speciale dahlia mee? Nou, wij geven dus een 14 à 15-tal soorten geven op aan de organisatie. En op de dag dat we de dahlia's gaan snijden, bepalen wij welke soorten we er meenemen. Ja. Zo hebben we afgelopen woensdagmorgen om 7 uur waren we hier bezig om dahlia's te snijden voor Naaldwijk. Ja. Er was een soort die we dachten mee te nemen en die er ook heel erg mooi bij stond. Maar op het moment dat ze afgesneden waren, begonnen ze al uit te vallen, dus die hebben we niet meegenomen. Ja. We staan hier voor een dahlia. Hoe heet deze dahlia? Hij is, een beetje rozig, lichtpaars. Ja, het is een rozige dahlia en deze dahlia heeft dus de naam van een sterke vrouw van Schiedam. Ja. De Aleida van Schiedam is dit, die dus ook dus een keer op een nationale tentoonstelling een score heeft gehaald van ongeveer 9 punten. En deze naam hadden we al en een andere sterke vrouw van Schiedam is natuurlijk de heilige Lidwina. Ja. En uiteraard de naam van onze burgemeester, W.M. Maartse Verwer, maar daar heeft hij net al van gehoord dus dat er al een dahlia is. Maar we hebben dus tegenwoordig ook de Lidwina van Schiedam en dat is een mooie witte bloem met een diameter van ongeveer 15 centimeter. Heeft u in uw eigen tuin ook allemaal dahlia's? Is dat eigenlijk het enige wat u in uw tuin hebt? Want dat denk ik dan, als ik zo'n dahlia-vereniging meneer zie, dan denk ik, hij heeft thuis alleen maar dahlia's staan. Klopt dat een beetje? Nee, dat klopt helemaal niet, want ik heb helemaal geen tuin. Ik woon gewoon in een midden in de woonwijk. Ja. En het enige wat ik heb zijn een paar zinken balkons op zuiden. En daar wil geen dahlia op groeien.
En dat is misschien de reden waarom u hier lekker met uw bloemen zit. En dat is een van de redenen. Een andere reden dat ik dus lid van deze vereniging ben geworden is dat dus ik 33 jaar geleden naar een volkstuin zocht. Maar toen de tijd waren de wachttijden van 9 jaar. Ja. En mevrouw hoorde bij Bloemschikken dat de Dahlia Vereniging opgericht was. Ik ben meteen lid geworden van de Dahlia Vereniging. Ja. Nu we het toch over lid worden hebben, doet u maar even een oproep voor mensen die lid willen worden. En dan wil ik ook gelijk horen, ja, wat kunnen ze hier doen? Hebben ze een stukje grond waarbij ze hun gang kunnen gaan? Hoe zit dat in elkaar? Nou, in het verleden, op de vorige locatie, hadden we dus in ieder geval iedereen had een eigen stukje grond. Maar dat kan hier gewoon niet. Nee. Hier is de bedoeling dat dus de mensen gezamenlijk alle dahlia's onderhouden. Ja. En dat wil dus zeggen dat dus in het voorjaar, voordat de dahlia's toch rond gaan, moeten de bedden schoongeschoffeld worden. Het onkruid moet verwijderd worden. Zodra de knol en de stekker de grond in gaan, moet het onkruid verwijderd blijven worden totdat de dahlia's groot genoeg zijn om het onkruid te onderdrukken. En als de planten dus groot genoeg zijn, zoals ze hier momenteel staan, ze staan nu ongeveer op een meter, anderhalve meter hoogte, dan is de bedoeling dat de dahlia's gediefd gaan worden. En dat is ook vrij intensief werk. Wat we doen, zaterdag en maandagavond, is dief. Dus dan heb je één grote knop en dit moet een mooie grote bloem worden. En dan halen we die kleine knopjes die bij die bovenste zitten eraf. En ook bij het eerste blad halen we de twee beginsels er weer af. En dan krijgen we een hele grote mooie bloem. Maar het is een heel werk en als u zaterdags geweest bent, kan u maandag weer opnieuw beginnen. Dus eigenlijk is het te veel werk voor de weinig mensen die we eigenlijk hebben. Dit is de knollenkuil, hè? Wat is een knollenkuil? Een knollenkuil, dus dat gaan de knollen die uit de tuin komen. Ja. Die worden dan netjes schoongemaakt. En dan gaan ze in zakjes. En die zakjes, daar gaan hier de kuil in voor de winter. Want dan liggen ze veilig voor de temperatuur? Temperatuur en voor het vriezen. Ja. Anders gaan ze vriezen, hè? Ja. In de winter. En nou, het voorjaar wordt er weer uitgehaald. Dan halen we een zeker daal eruit en dan gaat hier de kast in. En dan komen hier allemaal bakken te staan en dan wordt er gestekt van de knolletjes. Ja. Want, hoe ziet het hier 's winters eruit? Kale boel natuurlijk, hè? Ja, dan zijn de bomen wat kaal en dat is alke dahlia's, is allemaal weg natuurlijk. Eind november, dan is die kaal, hoor. Ja. Ja. En dan komt het ineens op, hè? Knoppen. En wanneer is dat? Nou, zo met april. Dan gaan de knollen weer de grond in. Ja. En dan gaan de knopjes moeten komen en ook de stekjes. En dus vandaag zijn ze op hun top, hè? Ja, nu zijn ze op de top. Ja, alles, de knoppers die je nu nog ziet, die moeten allemaal uitkomen tot zeg maar, eind oktober. Dan houden we hier de bloemen wel, hoor. Ja. Dat is ook natuurlijk de reden dat er vandaag een open dag is. Hè? Is dat er ieder jaar, uw open dag? Dat is elk jaar. Ja. En steeds is de belangstelling, verleden jaar tegenover nu is de belangstelling dit jaar veel meer. Maar we hebben er meer dan gedaan. Dat hebben natuurlijk in de kranten gestaan, zal ik maar zeggen. En natuurlijk met van de dopen van de burgemeester natuurlijk. Kijk, dat scheelt allemaal een stuk. Dat scheelt allemaal een jas. Ja. Dat scheelt echt een stuk jas. Maar het zware werk komt natuurlijk straks aan, want dan moeten die knollen de grond uit. Nou, je ziet wat er staat. En daar heb je al die verenigingsleden voor nodig. Die gaan een kapblaas aandoen en dan trekken aan de planten, hè? Ja, en hopen dat het een beetje droog weer is, want regen, dat is niks, hoor. Nee, dus dan haal je dit niet meer veel water even natuurlijk, hè. Om de dag krijgen ze water, hoor. Dan kan ik maar zeggen, ja. En zo dan kom je een hoop werk en je ziet het, de bloemenpracht is mooi. Met je ook een dahlia-dame? Nou, ik ben eigenlijk verliefd op. Zo mooi zijn ze. Gaat u nou uw hond slaan? Nee, ja. Of gaat u uw man slaan? Nee, hij doet altijd mijn hondje zeer. Dus dat vind ik niet goed. Maar er was ooit een tentoonstelling in de Kerkstraat. Ja. Daar was een tentoonstelling van de dahlia's en toen zag ik ze voor het eerst. Ja. En toen was ik er helemaal weg van. Toen heb ik me opgegeven voor de dahlia-vereniging. Ja. En zodoende is het eigenlijk gekomen. Maar Henk doet eigenlijk het meeste eraan. Ja. Die zet ze elk jaar, haalt ze ze uit de grond en zet ze weer in de grond. Ja. En wat doet hij zelf? Heel weinig. Ik snij heel erg veel. Ja. En ik zet ze thuis neer. En ik geniet thuis van ontzettend mooie bloemen.
En ja, ik vraag het nog een keer, ook zelfs aan u. U heeft vast in uw eigen tuin ook alleen maar dahlia's zeker, klopt dat? Nou, ik heb helaas geen tuin meer. Maar goed, van de andere kant is het wel zo dat ik heb dus geen dahlia's. Want ik heb zoveel werk aan deze dahlia's, ja. Dat ik dus eigenlijk mijn grote tuintje hier heb. Ja. Hartstikke veel succes. Dank u wel.